welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van Nerino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Maandag 31 augustus tijdens een persbijeenkomst bij Delphins Beach Resort hield de gezaghebber Edison Reina de volgende verklaring. Op Bonaire hebben wij nu in totaal 4 actieve gevallen van COVID-19. We hebben 9 positief getesten. Van die 9 zijn 5 inmiddels hersteld. In totaal hebben we 654 testen uitgevoerd en 29 personen in quarantaine. En vooralsnog 0 personen die zijn overleden als gevolg van COVID op Bonaire. Dat voor wat betreft de cijfers. Wat ik mee kan geven is dat in alle gevallen, de 2 extra gevallen, nog steeds brononderzoeken gaande zijn. Er is een link met één van die gevallen met een bezoek aan Curaçao. Deze personen zijn recent getest door eentje in het drive-thru en het andere was thuis getest, want die was al in quarantaine thuis. Dus we kunnen concluderen dat het coronavirus, COVID, is actief op Bonaire. Dus we willen een paar extra maatregelen aankondigen. Zo gaan we per vrijdag aanstaande de airbubbel met Curaçao opheffen. Iedereen die uit Curaçao komt, die moet 14 dagen in quarantaine. En natuurlijk kan mensen uit Bonaire nog steeds terugkomen naar huis, maar conform de quarantaineregels. Bezoekers kunnen alsnog uit Curaçao naar Bonaire komen, maar die moeten dan een ontheffing aanvragen bij de gezaghebber. Verder geldt natuurlijk als er symptomen zijn bij het vullen van een gezondheidsverklaring, dan wordt deze persoon niet aan boord van die vluchten toegelaten, zowel vanuit Curaçao naar Bonaire of omgekeerd. Ook passagiers uit Europa die per maandag 14 september aanstaande geen negatieve test kunnen overleggen, die moeten ook direct in quarantaine voor 14 dagen als ze op Bonaire aankomen. Die test die mag maximaal 72 uur voor hun vertrek gedaan zijn. Dat zeggende erkennen we dat nog steeds niet dat mensen niet de dreiging van die virus doorhebben. Dus we zijn een extra maatregel die we gaan nemen. Bijvoorbeeld, nu worden alle activiteiten, evenementen met zang, dans en muziek, die worden gestopt. Publieke activiteiten mogen niet meer met 50 personen. Privéfeesten mogen niet met maximaal 25 personen. En dit ook natuurlijk voor al onze bars, snacks, restaurants en ook op onze stranden. Daar worden ook niet maximaal 25 personen samen. En natuurlijk dit alles rekening houdend met de 1,5 meter afstand. Voor wat betreft sport, even een beetje water. De sportactiviteiten kunnen doorgang vinden, maar zonder publiek. Gyms die kunnen open blijven, maar draaien op 50% van hun capaciteit. En natuurlijk rekening houden met 1,5 meter afstand. In de horeca verzoeken wij dat de ondernemer zich houden aan de horeca-protocol, de bestaande horeca-protocol. Onder andere het registreren van bezoekers met een naam en telefoonnummer voor eventuele onderzoeken die daarna zullen volgen. Nightclubs, discotheeks, die blijven tot na de orde dicht. In de supermarkt, alle klanten zijn verplicht een karretje of een mandje te gebruiken. En natuurlijk de 1,5 meter afstand houden. Op werkplekken waar mogelijk, natuurlijk altijd 1,5 meter afstand. Maar als dat niet mogelijk is, graag mondkapjes of andere attributen gebruiken die daarvoor in aanmerking kunnen komen. Voorkom de fysieke vergaderingen, doe zoveel mogelijk via streaming. En ook zoveel mogelijk luchten in ruimtes die vaak dicht zijn en waar gewerkt wordt met veel mensen op elkaar. Natuurlijk, dit alles voor zowel werknemers en werkgevers. Een verzoek om een
hygiënemaatregelen te houden, de 1,5 meter afstand. En dan kan ik ook meegeven dat scholen voorlopig gewoon open blijven. Deze maatregelen zijn natuurlijk voor onze gezondheid hier op Bonaire te beschermen. En ik vraag aan ieder, ik doe een beroep op een ieder om zich ook aan te houden. En natuurlijk zal aan de hand van de noodbevel die ik later op de middag vandaag ga overleggen, zal dan handhaving aan de hand van afdeling toezicht en handhaving en Korpspolitie Caribisch Nederlands gehandhaafd worden. Staatssecretaris Raymond Knops Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties brengt van 31 augustus tot met 3 september een werkbezoek aan Curaçao en Bonaire. Op Bonaire wordt de staatssecretaris ontvangen door de gezaghebber Edison Reina. En hij heeft gesprekken met de leden van het bestuurscollege en de eilandsraad. De programmamanager bestuursakkoord Young Professionals een bezoek aan de voedselbanken en spreekt hij met vertegenwoordiger van het bedrijfsleven en van de Kamer van Koophandel in het kader van de coronahulp en verder een bezoek aan Fundación Maria Daal en Stinapa. Wij hebben met onze delegatie de afgelopen 2 dagen een zeer druk programma gehad met heel veel variëteit, zou ik bijna willen zeggen. We waren blij, ik ben blij dat we sinds ons laatste bezoek in januari nu weer konden komen. Dat de reisbeperkingen die er eerder waren, dat die zijn opgelost en dat we nu hier de afgelopen 2 dagen weer heel veel gesprekken hebben gevoerd met mensen op Bonaire. Een tal van programma-activiteiten gehad. Natuurlijk de gebruikelijke gesprekken met het bestuurscollege, met de programmamanager, met de fracties in de eilandsraad. Dat is voor mij altijd een belangrijk moment om even te zien hoe hangt de vlag erbij, hoe staat het ervoor. Ik heb gesproken met Young Professionals, iets wat heel belangrijk is als je kijkt naar de toekomst. Jonge mensen die toekomst willen geven en vorm willen geven aan Bonaire. Dat zat heel vaak in het programma en dat zat er deze keer weer in en dat zijn altijd hele mooie bijeenkomsten. Ik ben ook naar de voedselbank geweest. Daar heb ik ook gezien wat de schaduwkanten zijn van de situatie waarin we nu zitten. De malaise in de toeristische sector als gevolg van COVID. En ik was onder indruk, moet ik zeggen, van de vrijwilligers die daar ook met steun van velen en ook steun van de Nederlandse regering zo goed en zo kwaad als dat gaat pakketten samenstellen voor mensen die daarop zijn aangewezen. Gisteravond hadden we een bijeenkomst met vertegenwoordigers van het bedrijfsleven, Kamer van Koophandel, verschillende bedrijven. De gezaghebber was daarbij, die ook heel duidelijk hebben gemaakt hoe blij zij waren met de steunmaatregelen, het steunpakket wat er gekomen is, wat dan ook helpt in deze periode. En tegelijkertijd natuurlijk ook te zorgen van hoe lang gaat het nog duren, wat betekent het, wanneer komt er een vaccin. Veel vragen die we niet kunnen beantwoorden, maar die wel natuurlijk bepalend zijn voor de toekomst van ondernemingen. En door de afhankelijkheid van toerisme is dat natuurlijk vooral in de toeristische sector waar problemen zijn. Ook over de toekomst als het gaat om Blue Destination met verschillende organisaties en ook gedeputeerde Chin Hashu gesproken. Ik denk echt een kans ook om in deze tijd van crisis na te denken van hoe ga je verder met Bonaire. Hoe zorg je ervoor dat de kwaliteiten van dit prachtige eiland dat die ook op een hele goede manier worden benut. En dat betekent dat je ook moet zien hoe mooi het is. En af en toe heb je daar mensen van buiten van nodig die je daarop wijzen. Hoe mooi het hier is. Gisteravond ben ik samen met de gezaghebber aan boord geweest van Zijne Majesteits Groningen. De Ocean Patrol Vessel die hier ligt aangemeerd in de haven. Daar hebben wij gesproken met een deel van de bemanning en de commandant uiteraard. En ook met hen gesproken over de grote impact die met name het recente ongeluk heeft gehad op de bemanning. Maar ook daar is wel mooi om te vermelden dat je ziet dat de samenwerking binnen het Koninkrijk heel nauw is. Hij gaf ook nadrukkelijk aan dat er heel veel steun was, ook van andere landen binnen het Koninkrijk, toen dat ongeval plaatsvond. En dat heeft de bemanning en de nabestaanden in ieder geval heel veel goed gedaan. We hebben vandaag de dag afgesloten met allereerst een bezoek aan Fundación Maria Daal. Daar hebben we gesproken over wat doet COVID met zo'n hospitaal, hoe zijn ze daar voorbereid, tegen welke uitdagingen lopen ze aan. En tenslotte vandaag gesproken met de afvaardiging van Stinapa, de directeur van Stinapa. Van hoe gaat het nu verder in deze tijd, hoe zien wij de toekomst van Bonaire vanuit een perspectief van natuur, de prachtige natuur die er is en hoe kan de overheid daar aan bijdragen. Tijdens de persconferentie werd door de pers vragen gesteld aan Dr. Marianne Luins-Trapachir over het testen van patiënten en het opnemen van de hulplijn. Iemand blijft op de lijst van positieve mensen staan zolang iemand klachten heeft.
Dat is het criterium. Niet de positieve of de negatieve test. De positieve test helpt ons om te zeggen, iemand heeft klachten, is dit van COVID-19 of is het een ander virus? En als er klachten zijn en er is een positieve test, dan kunnen de klachten dus toegewezen worden aan COVID-19. Zodra de klachten voorbij zijn, 24 uur later, en die zijn echt helemaal voorbij, dan wordt die negatief. Dus het hangt niet af van de test, maar dat hangt af van de klachten. We horen inderdaad vaker dat het nummer niet altijd goed bereikbaar is. Soms kan het zo zijn dat iemand belt, dat mensen in gesprek zijn. Er zitten meerdere mensen aan de telefoon. Maar dat als ze allemaal in gesprek zijn op dat moment, dan gaat de telefoon over en dan weet u het niet. Dus dan moet u later nog eens bellen. Het klopt ook dat nog niet altijd alle lijnen dat goed werkt. Dus we zijn continu in contact met de telefoonaanbieders om de verbindingen te verbeteren. Dus als u geen contact krijgt, probeer het later nog een keer. Of leen een telefoon van iemand anders. Soms lukt het dan met bijvoorbeeld van een andere provider lukt het wel. Dus u moet even blijven proberen. Als u blijft proberen, dan krijgt u echt contact. Bij iedereen komt op de duur het contact wel terecht. Maar het kan even duren. Dat vinden we erg jammer. Dat willen we graag verbeteren. We hebben ook telefoontjes binnengekregen van mensen. Ik heb 2 mensen gesproken. Die zijn zaterdag 's morgens getest. Ze hebben tot nu toe geen antwoord gekregen van het resultaat van een test. Waarom duurt het zo lang? Het kan soms lang duren. De testen worden afgenomen hier op Bonaire. Vervolgens gaan ze naar Curaçao voor de beoordeling, voor de analyse. Soms gaat er iets niet helemaal goed in het transport van Bonaire naar Curaçao, waardoor het te laat aankomt op Curaçao om nog die dag, dan de volgende dag meegenomen te worden in de analyse. En dan wordt het nog weer later, eer het wordt geanalyseerd. Als er dan heel veel zijn, want op Curaçao wordt ook veel getest, op Bonaire wordt heel veel getest, dan kan het soms zijn dat sommige testen toch nog weer een dag later komen. Dat vinden we natuurlijk heel onprettig en voor de mensen is het heel onprettig. Maar voor zover ik weet is in ieder geval van de zaterdag is iedereen nu gebeld of er is geen gehoor gekregen. Dat kan natuurlijk, maar dat hoort wel zo. Mensen, als je getest bent moet je thuis blijven. Dus heeft iedereen nu inmiddels bericht gekregen. Maar het heeft deze keer lang geduurd. Meestal kan het gelukkig korter. Maar in de vorige persconferentie heeft u zelf naar voren gebracht en ook de gezaghebber dat we een machine gaan krijgen en dat we de testen zelfs op Bonaire kunnen doen. Zitten we nog steeds te wachten op de machine? Ja, er is een machine, er is beperkte testcapaciteit op Bonaire, maar er moet nog steeds een machine, dat duurt nog even. Afgelopen donderdag 27 augustus in het Hof van de Justitie werd Altagracia Reinhard Martis en Marianne Vredenberg beëdigd en wordt er ook afscheid genomen van de hoofdofficier van de Justitie, Boter ter Stegen. En als ik zo die 2,5 jaar terugkijk, dan zijn er best een aantal mooie successen met elkaar te delen. Daar ga ik u niet mee vermoeien. Als hoofdofficier krijg je het podium, maar uiteindelijk is het resultaat van al het werk het resultaat van het team, van het pakket. Van samenwerking met de mensen hier op dit kleinste pakket van Nederland. 15 mensen. Marianne komt van een pakket in Oost-Nederland, er werken 450 mensen volgens mij. 100 officieren. Met 100 officieren. Het kleinste pakket van Nederland. Dan is samenwerking binnen zo'n team is onlosmakelijk verbonden met het behalen van resultaten. En vanaf deze plek neem ik de gelegenheid om mijn team te danken voor het vertrouwen in die samenwerking de afgelopen 2,5 jaar. Lieve Marianne, lieve Altagracia, maar zij heeft mij het vak geleerd als officier van justitie. Ik kwam als ervaren leidinggevende bij de politie binnen, met ook de bedoeling om leiding te gaan geven binnen het Openbaar Ministerie. Maar dat kan in ons vak eigenlijk alleen als je ook iets weet van de inhoud. Je hoeft toch niet alles meer te weten van jurisprudentie, maar je moet wel weten wat het vak is. Op Schiphol hebben we samengewerkt. Op Schiphol werkte ook de Koninklijke Marechaussee en ook de douane. En we hadden ook de politie daar op dat
in die grote polder in de Haarlemmermeer. En ook daar was samenwerking, elkaar opzoeken en met elkaar een klus aanpakken, was daar van belang. Dat zijn ideale mensen om hier naar binnen te halen, om hier aan de slag te gaan. Maar Alta Gracia, die is de eerste officier van justitie hier op het pakket BES, die voor een groot deel hier is opgeleid. Waarbij ik ook zelf een deel van de opleiding mocht doen. Zij moest met een beetje spijt in haar hart, moest ze terug naar Curaçao. Maar we hadden alle twee al in ons hoofd dat als de kans zich voor zou doen, dat ze terug zou moeten willen komen naar Bonaire of naar de BES. Omdat ze een goede officier is, omdat ze eager is om te leren, en dat ze maatschappelijk zeer betrokken is, maar ook omdat ze wat mij betreft iets heel belangrijks vertegenwoordigt, hier ook in de zittingszaal, dat het hier niet alleen moet gaan over Europese Nederlanders, waarbij ik niemand tekort wil doen, maar dat het ook van groot belang is, zoals we dat in het bevoegd gezag al hebben en bij de politie hebben, dat we dat ook hier aan deze tafel krijgen. Dus ik ben super trots dat jullie hier zijn. Ik ben ook super trots dat jij na dat jaartje substituut-officier van justitie ook bevonden bent, goed bevonden bent om officier van justitie te worden. Nog van harte gefeliciteerd daarmee. Ik ben echt blij dat je terug bent, ook heel goed voor Bonaire. Ik wil ook de gezaghebber ook danken voor die samenwerking. Want zonder samenwerking met u en de toenmalige eilandsraad was het ook niet gelukt om hier een gemoderniseerde eilandsverordening, als het gaat om de wegenverkeersregelgeving, te krijgen. En ja, het gaat met vallen en opstaan. Letterlijk en figuurlijk soms, als je kijkt naar de gaten nu ook nu weer in het wegdek zijn ontstaan na de regenval. Maar het is ons samen wel gelukt. Die samenwerking ook met de politie, ook met de douane en ook met de Koninklijke Marechaussee. Dat zijn echt mooie stappen met elkaar gezet. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Sintoniza nos TV agora onda kubota. Download nos app, seja por de App Store of Play Store e desfrutar de nos programação e transmissão vivo completamente grátis. Há notificação de boletim especial e queda al tanto de tudo o que te passa. Passo escuta de nós, conta com nós. É canal netamente boneriano. Nos TV. Tu tem sonho of mais, pero quando tá com a pessoa que está trabajando ribanan e com nós por ajudar para realizar isso aqui não? Sonho te dando contesta. Sonho, já são 6 horas da tarde e repetição já viene depois de wega de número. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. De heer Ter Stegen ging per 1 juni 2018 eerst aan de slag als officier van justitie en waarnemend hoofdofficier bij het pakket in eerste aanleg van Bonaire, Sint Eustatius en Saba BES van het Openbaar Ministerie.
Na 2 jaar hebben bediend, neemt Bote ter Stege afscheid en wordt beëdigd als procureur-generaal bij het Openbaar Ministerie van Aruba. Ja, per 1 september mag ik procureur-generaal van het land Aruba worden. En dat was een ambitie van mij. En toen de kans voorbij kwam, gesolliciteerd. En dus per 1 september mag ik daar gaan beginnen. Zult u zich afvragen, wat is een procureur-generaal nou precies? Wat moet hij voor werk doen? De procureur-generaal is de eindverantwoordelijke van het Openbaar Ministerie. Net zo goed als er een procureur-generaal van Curaçao, Sint Maarten en de Besseilanden is er ook een procureur-generaal van het land Aruba. Net zoals er ook procureurs-generaal zijn in Nederland. En dat zijn de eindverantwoordelijken van het Openbaar Ministerie. U gaat van Bonaire. Hoe lang was u hier? Bijna 2,5 jaar. En deze 2,5 jaar, zijn er vooruitgangen op Bonaire met wat betreft het Openbaar Ministerie? Ja, ik vind van wel. Het jeugdstrafrecht is ingevoerd per 1 augustus. Dat is heel belangrijk, omdat minderjarigen niet alleen maar meer gestraft worden, maar ook een handje geholpen worden om een beter leven op te pakken. Er is een nieuwe wegenverkeersverordening gekomen, die is in ieder geval gemoderniseerd. We hebben de tenuitvoerlegging van straffen opgepakt. Dus het is niet meer zo dat als je voor een geldboete wordt veroordeeld, dat je er nooit meer wat van hoort. Nee, inmiddels hebben we het zo georganiseerd dat de deurwaarder bij je langskomt. En als je je geldboete niet betaalt, dan gaan we zorgen dat je het alsnog wordt afgenomen. Zo zijn er een paar van die onderwerpen als het gaat om zeg maar, de vervolging. Ik ben zelf het meest trots op dat wij hier een team hebben die niet alleen maar meer bestaat uit officieren van justitie afkomstig uit Europees Nederland. Maar we hebben hier ook officieren van justitie uit het Caribische deel van het Koninkrijk. En het gaat wat mij betreft over de mix, de samenwerking, kennis en ervaring uit Nederland. Jonge mensen, talentvolle jonge mensen hier. En die zijn er echt. En zorgen dat die ook uiteindelijk straks dezelfde rol kunnen gaan vervullen als Europese Nederlanders op dit moment doen. Het gaat een keer gebeuren, ben ik van overtuigd, dat er een Caribische collega hoofdofficier van justitie van de Besseilanden gaat worden. Heeft u iets achtergelaten die u toch zou willen zien dat het geconcretiseerd wordt? Ik hoop dat die ontwikkelingen die we nu hebben ingezet, namelijk de Besseilanden, Caribisch Nederland, ook dat we ook klaar zijn voor de toekomst, dat wordt ingezet. Dus dat financieel rechercheren, dat aanpakken van witwassen, maar ook zorgen dat hier expertise is als het gaat om cyberonderzoeken, dat die ontwikkeling kan worden vastgehouden. Want het is ook hier op Bonaire gewoon 2020. Meneer Ter Stege, dank u wel. En al succes in uw nieuwe werk. Dank u wel. En ook bedankt voor de samenwerking de afgelopen 2,5 jaar met de media. Blijf ook vooral een kritische media. Blijf ook vooral vragen stellen. Niet alleen aan het Openbaar Ministerie, maar aan iedereen waarvan u vindt dat u vragen aan moet stellen. Dank u wel ook voor het vertrouwen. Het was niet mijn eerste keer beëdiging, want ik ben al een flink aantal jaren officier. Dat heeft u misschien wellicht al gehoord. Dat heb ik even teruggeteld en dit was mijn 4e beëdiging. Maar wel de eerste op Bonaire. Qua werk als officier, wat kunnen we van u verwachten? Nou, ik probeer de zaken die zich aandienen natuurlijk zo goed mogelijk te doen. En samen met mijn collega Juliette Blanco, die jullie misschien ook nog maar eens een keer moeten gaan interviewen. Zij heeft namelijk witwassen in haar portefeuille gekregen. Daar gaat ze zich helemaal op inzetten. Ook helemaal het netwerk met douane, met belastingdienst, met het openbaar bestuur. Nou, noem maar op. Dat is wel de focus voor de komende 3 jaar. En ik wil mij inzetten voor de opleiding en coaching van jongere Bonaireaanse of Curaçaose, Arubaanse collega's. Die net als mevrouw Martis over 3 jaar wellicht ook op die plek willen staan. Machteld Klaassen, dames en heren, is bijna de kabinetchef van een gezaghebber. Machteld en ik hebben elkaar gevonden in onze zorgen die er zijn over het investeringsklimaat hier op dit eiland. Niet dat er niet genoeg geïnvesteerd wordt,
Maar we vragen ons echt af waar af en toe al dat geld vandaan komt. We hebben allemaal gezien wat de casus van een voormalige minister-president op een nabuureiland voor een enorme effecten heeft gehad. De heer is tot en met de Hoge Raad veroordeeld. Dat is ondermijnend. Dat is ondermijnend omdat er een raar politiek-bestuurlijk klimaat ontstaat. En het is ondermijnend omdat mensen van elkaar afhankelijk worden. Maar je moet niet van elkaar afhankelijk willen zijn als het gaat om geld. Mensen, ambtenaren, moeten gewoon doen waarvoor ze zijn aangesteld. Medewerkers van het Openbaar Ministerie, hetzelfde. Politici, idem dito. Mensen in de eilandsraad, idem dito. We hebben natuurlijk ook gewoon een politieke werkelijkheid, een bestuurlijke werkelijkheid. Mag ik nog eens een oproep doen? Waarom is de Rabobank hier niet op dit eiland? Of de ING of een andere grote investeringsmaatschappij? Dus ik snap ook wel dat er dingen moeten gebeuren qua investeringen, omdat er anders weinig gebeurt. Maar ja, toch. In dat krachtenveld ga jij straks werken. Dr. Giovanni Frans vertelt de stand van zaken bij Fundación Maria Daal over de pandemie van COVID-19. Wij van Fundación Maria Daal zijn sinds het begin van de pandemie van COVID-19 zijn we begonnen met onze voorbereidingen. Dit zijn voorbereidingen op verschillende gebieden. Wat tot nu toe in de publiciteit is gekomen, bijvoorbeeld rondom intensive care, dat wij hier nu 7 plekken hebben waar wij intensive care patiënten zorg kunnen verlenen, inclusief als zij beademing nodig hebben. Maar de voorbereidingen gaan veel verder. Gaat ook naar de verpleegafdeling van het ziekenhuis, de voorbereidingen naar het verpleeghuis, voorbereidingen richting de thuiszorg, voorbereidingen waar medewerkers training krijgen voor hoe zij zorg moeten verlenen als er een heftige COVID-19-uitbraak komt. We hebben een crisisbeleidsteam die dit zal moeten coördineren. Elke week komen ze bij elkaar. Ja, dus vanaf maart zijn we bezig met de voorbereidingen en we gaan ermee door. Want laten we eerlijk wezen, als je kijkt naar de ervaring op Aruba, Curaçao en Sint Maarten, ben ik blij dat het tot nu toe gelukt is om de aantal gevallen van COVID-19, positieve personen of van het coronavirus, om dat beperkt te houden. Maar ja, ervaring van anderen laat zien dat met een beetje onoplettendheid, met een beetje negeren van de adviezen die gegeven worden, kun je een uitbraak krijgen, ook hier op Bonaire. Dr. Frans, krijgt iemand COVID hier, die heeft care nodig, kan hij op Bonaire blijven of moet hij naar Curaçao of Aruba doorgestuurd worden? Met alles wat we tegenwoordig hier hebben, kan zo'n patiënt gewoon hier op Bonaire blijven. We hebben nu bijvoorbeeld 20 IC-verpleegkundigen extra. We hebben 4 anesthesisten, intensivisten extra. Ja, we hebben alle geneesmiddelen en alle materialen die nodig zijn. We hadden al 2 beademingsmachines. We hebben daar 6 bij gekregen. Dus we hebben alle voorzieningen en dat personeel dat wij vanuit Europees Nederland hebben. Dit zijn allemaal zorgprofessionals die heel veel ervaring hebben met COVID-19 in de ziekenhuizen in Europees Nederland. Dus wij zijn goed voorbereid. Maar wat ik hoop is dat door het naleven van alle maatregelen, dat we de aantal ernstig zieken hier beperkt kunnen houden. Dr. Giovanni Frans vertelt een succesverhaal van een COVID-patiënt die gezond en lopend het ziekenhuis uit mocht. Ik zou willen zeggen, het is ons gelukt door het team dat 24 uur per dag, 2 weken lang, intensief de patiënt zorg heeft verleend. Want dit is een virus, dus je kunt soms bepaalde medicijnen geven, maar die
kunt die ondersteunen alleen maar, want een virus, je lichaam zelf moet het oplossen. Dus eigenlijk hebben wij tijd gewonnen, zodat zeg maar, het lichaam van de patiënt virus eigenlijk kon uitschakelen. Dat is het succesverhaal. Dat wij met z'n allen, dat gelukt is. En dat na 2 weken beademing heeft de patiënt ongeveer denk ik nog een dag of 5, 6 in het ziekenhuis gelegen op een verpleegafdeling. En is lopend het ziekenhuis uitgegaan. Dat is zeer zeker wel een succesverhaal. De kost voor een COVID-patiënt is hoog? Kijk, wij hebben een budgetfinanciering vanuit het ministerie van VWS en ZVK. Ja, dus als het gaat om een bestverzekerde, dan zit dat in ons budget. In het zorgcontract dat wij hebben met ZVK staat dat als wij extra budget nodig hebben voor calamiteiten en epidemieën, dan krijgen wij extra budget. Ja? Dus wat dat betreft is voor Fondation Mariadal niet de discussie of die kosten hoog zijn of niet. Ja, ze zijn heel hoog, maar wij krijgen daar ook de nodige fondsen vanuit ZVK en VWS, ministerie van VWS, om die zorg te kunnen verlenen. Scholen zijn verplicht ongeoorloofd afwezige leerlingen te melden bij het openbare lichaam. Verzuimt een leerling of staat de leerling niet ingeschreven op een school, dan zoekt de leerplichtambtenaar uit waarom dat zo is. We spreken met Shamima Martis van leerplichtambtenaar. Leerplicht is er eigenlijk om de kinderen of de verantwoordelijke personen te controleren voor het recht van het kind die heeft op onderwijs. Voor dat zijn wij eigenlijk de personen die dit gaat controleren voor iedere jongere vanaf 4 jaar tot met 18 jaar. En wat is het doel hiervan? Het doel is eigenlijk dat alle kinderen tussen die 4 en 18, dat ze minimaal een startkwalificatie halen. En de startkwalificatie is eigenlijk een HAVO-diploma, VWO-diploma en een minimale MBO 2. Wanneer is de tijdloop van de vrijstelling? Voor vrijstelling kan een leerling een aanvraag doen bij de school. Dit kan 1 maal per schooljaar gebeuren voor vakantie. En dan hebben we een vrijstelling voor gewichtige omstandigheden. Dat kan meerdere keren gebeuren per schooljaar, maar het hangt af voor wat eigenlijk. Dat zijn voorbeelden, zijn een huwelijk, medische reden voor de leerling zelf, sporten. Dat zijn andere gevallen. En je hebt ook een vrijstelling van inschrijving voor kinderen die niet tot een normale, reguliere onderwijs kan instromen. Hoe gaat het eigenlijk hier op Bonaire na al die jaren? Is het vooruitgaan, achteruitgaan? Ik kan niet zeggen vooruitgang en achteruitgang. Ik kan wel zeggen dat de mensen nu bewuster zijn geworden voor wat betreft de leerplichtwet. Dus de wet die was er altijd, maar de mensen waren niet bewust dat er een wet is en wat het inhoudt. En nu zijn wij bezig om de informatie te verschaffen aan iedereen om te kijken, luister, waarom is het handig dat wij de wet gaan handhaven en waarom het handig is ook dat de kinderen naar de school gaan. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Nerino. Ik wens u nog een hele fijne avond en tot de volgende keer.